Goedemorgen allemaal en super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe. Het is vandaag zaterdag. En na school moet ik even naar Amsterdam toe. Want ik moet even een campagne filmen met die elektrische fiets. Ze hebben al de hele week geen Fitbit, jongens, geen Optimal. Maar wat ze wel hebben is. Yes! Eindelijk, na echt weken. Oh my god. Jongens, kom ik op school. Kijk wat hier nou weer gaande is. Er is dus zo'n loop-evenement hier ergens in Den Haag. Hier moet je kijken. Helemaal hier, je moet dan lopen en daar is de finish. Kom ik nou naar mijn lift daar. Wat een doel, joh, druk allemaal overal. Wouter, wij zijn klaar voor vandaag. Ja. Yay! Kwart voor twee, we zijn om 3 uur pas klaar. Oh my god, nou dat is natuurlijk echt een gift. Ja. En wij gaan nu lekker even naar de McDonald's om even natuurlijk deze week weer goed af te sluiten. Ja. Een leuke weekafsluiter. Wil ik eigenlijk wel wekelijks hebben. Oh. Nou, weet je wat we vrijdag vergeten zijn? Ons etentje. Zit ik nou over na te denken? Raar! Wij doen altijd vrijdags even een etentje. Ja. Nou, ook weer lekker niet van gekomen. Nou, we moeten er duidelijk weer inkomen. Ja. Ja. Nou, doe het nu bij de McDonald's. Had jij beneden ook die hele hardloopwedstrijd gezien? Vreselijk. Zo apart. Ik ging dus door die finish heen. Oh, door de finish. Je hebt stappen gelopen vandaag. Die hele man zei, je mag je stempel ophalen omdat je me hebt afgerend. Ik dacht, kind, ik ben hier net. Het is een soort, Ja, maar ik vind het dan weer zo vreselijk, want hij doet dan weer alsof die marathon het enige is... Weet wat hij in dat gebouw zit. Ja, in dit gebouw, en dan is het weer zo pal in de gang waar iedereen die hier moet daar lopen. Ik moest langs dwanghekken. Dit was een dwanghek. Ik liep letterlijk deze breedte. Het was echt... Schandalig. Ja, joh. Maar weet je, zet er buiten neer. Maar dan. Het is buiten nog lekkerder weer dan in dat klimaat. Je hebt buiten zo'n plein voor ons gebouw. En dan moet dat precies in die 2 meter brede lange gang. Dat. Nou goed, oké. Okay. Nou, misschien staat het er nog. Nog? Oh. Nou. Nou, we gaan gauw door de finish. Kom. Ademloos, krijg toch de foos. Lalala. Zweet, breek me uit. Breek me uit. Niet te doen. Alle naden en hoeken. Ja. Oh, nou, ik vind het best wel fris nog. Tegen. Ja, die maar over 2 seconden hebben wij zon. Ja, dat is waar. Jongens, ze hebben een heel nieuw display. Yo. Echt super grappig. Ja. Maar het gaat wel sneller of zo. Het is snel tikbaar. Het tikt snel. Oh. Niet dat trage zoals altijd. Ja. Nou, we hebben lekker een maaltijd. Ja, ik ga er altijd weer voluit. Woutje heeft het redelijk netjes gehouden. Ik heb het heel netjes gehouden. Eet smakelijk. Hey guys, ik ga nu onderweg naar Amsterdam toe. In de trein. Wat ik al zei, ik moet daar even die campagne opnemen. En dan rijdt er dus een tram, tram 12. En die moet ik eigenlijk zien te vinden. Ik heb helemaal een hik hoor, van die cola. Maar die moet ik eigenlijk zien te vinden, want daar kan ik dan met de fiets. Ik moet eerst een fiets daar krijgen. Kijk, ik heb natuurlijk een fiets gekregen. Eigenlijk wou ik daarmee opnemen. Maar ja, ik ga die niet meenemen in de trein. En dat, die hele tram, joh, die rijdt je alleen in Amsterdam. Dus ik vraag daar gewoon voor een fiets en dan kan ik daar opnemen en dan kan ik ook door. Oh, het is heel rustig, die trein, super. Dus dus eerst even die fiets, dan naar die trein en dan door. En in Amsterdam, nou het is echt gigantisch druk. Hier een heel leuk muziekfestival, leuk zeg. Nou het is echt in ieder geval heel gezellig hoor, maar niet normaal druk. Het is natuurlijk zaterdag. Holy kanonnen, ik hoop dat ik het goed kan filmen die campagne. Ik ga eerst even naar die zaak waar ik toen was. Waar die opening was van die elektrische fiets. Goed. Dus ik pak hem even door, als iedereen ook even kan doorlopen. Wat een gezeik weer. Ja, ik moet je heel erg zeggen, ik vind Amsterdam echt super leuk om een keertje naartoe te gaan. Ik hoef er niet te wonen. Zo druk overal. Ik kan het gewoon allemaal niet meer aanzien hier. Al die mensen. Maar het is wel bruisend gezellig. Dat vind ik ook leuk hoor. Maar
Mijn hemelen. Nou, wielrennen in Amsterdam. Nou, daar ben ik natuurlijk ook niet helemaal goed hoor. Jongens, echt, ik ben benieuwd of ik het wel kan filmen. Moet je kijken hoe druk het overal is. Daar kan ik helemaal niks filmen, overal geluid. Nou, ik hou mijn hart vast hoor. Hier weer al die duiven. Ook zoiets. Hou op. Oké, jongens. Ach, ik ben even in een random steegje gaan staan. Het is zo druk. Ik fiets nooit eigenlijk in hele drukke plekken. Dus ik ben benieuwd of ik dit kan in die drukke straat in Amsterdam. Zeker nu met dit prachtige weer. Ik ben zo benieuwd of ik het kan. Oh, ik vind het gewoon een beetje eng. Sorry hoor. Oh, iedereen fietst maar lekker. Iedereen heeft er echt een vaartje in. Ik heb dat niet. Oké, guys, ik ben helemaal aan het fietsen. Wat wel fijn is aan deze fiets, die banden zijn echt super sterk. Ik kom overal doorheen. Door gaten in de weg niet te doen. Oké, ik ben nu gestrand op de Dam in Amsterdam. Waar natuurlijk de dodenherdenking wordt gehouden ook. En daar is een heel drumgebeuren bezig. Ik weet echt niet waar nu waar die tram 12 nou rijdt hoor. Ik moet daar helemaal op zoek gaan. Er is dus een tram. En daar moet ik naartoe, want daar moet ik die video opnemen. Ja, die rijdt gewoon ook volgens de dienstregeling. Dus ik ben echt aan het zoeken. Eén ding, de zon schijnt. Zo fijn. Nou, heerlijk door Amsterdam aan het fietsen. Ook die is alweer groen, joh. Toch even pauze. Nou ja, ik ga nu iets meer naar buiten. Je hebt natuurlijk het hele drukke centrum. Nu ga ik iets meer naar de buitenringen. Daar is het wel iets meer te doen hoor, met fietsen. Maar het fietst echt fantastisch, deze fiets. Zo goed. Nou, een kwestie van wachten op die tram. Die gaat net, nou ik denk echt 5 minuutjes geleden is die voorbij deze halte gegaan. Dus ik moet helemaal wachten tot die bij het eindpunt is. En dan komt hij natuurlijk weer naar terugkomen. Dus het is echt wel een lange route hoor. Dus ik sta hier echt minstens nog een half uur te wachten. Kijk, ik sta nu bij deze halte. Bij halte Hugo de Grootplein of zo. Dus nou, dit is net weer een 3, die gaat de andere kant op. Maar dan moet er een van de andere kant komen en dan sta ik hier goed. Dus dat duurt nog een half uur, denk ik. Oké, jongens, de trend die komt bijna op mijn route. Moet je kijken naar mijn haar. Ik lijk wel een versneden kalkoen. Niet normaal. Hey, maar dus ik wacht nu op de tram. Die komt dan langzamerhand van zijn eindpunt richting hier. Weet je wel, dat duurt nog even. Maar ik ben alvast een beetje aan het fietsen, zodat ik... vanaf de locatie dat ik dit gefilmd heb naar waar ik deze fiets even moet inleveren, dat niet zo ver is. Dan kan ik daar gewoon makkelijk snel heen en dan kan ik ook weer snel door. Ja, aan de ene kant vind ik het even gestrest met die tram en die trein en Amsterdam en die fiets. Maar aan de andere kant, ik ben gelijk buiten geweest. Ik heb gelijk een zonnetje op mijn smoel gehad. Dus ik kan het ook gewoon positief zien. Ik heb ook alles daar gelaten. Mijn tassen, mijn oortjes, mijn labello. Ik heb treklippen als de nacht en ik moet zo nodig plassen. Ik zie dit en ik zit eigenlijk nu al gewoon naar een boom te kijken. Maar nou ja, nee, ik kan echt niet. Oh my god, wat stuk jongens. Mijn naam wordt achter die struikkaart verroepen door 2 meiden. Heel hard, JC, maar dat vind ik zo awkward, heel eng. Nou jongens, ik heb dus de tram in het vizier. 12 minuten vertraging, ik weet niet, ik zou die persoon gelijk ontslaan. 12 minuten vertraging op een tram. Ik vind het erg na. Je zou maar naar je werk moeten. Wat? Je zou maar een vliegtuig moeten halen. Weet je? 12 minuten vertraging. Hoe kan dat? Ja, het is Amsterdam. Het is gekkenhuis. 12 minuten. Nou, ik zou helemaal... Nou, ik zou niet goed ervan worden. Nou, jongens. Oh, die fiets achter. Oeh. Ik ben echt Amsterdam moe. Ik ga naar huis en ik... 15 weken niet meer in Amsterdam. Over naar mijn vlogcamera trouwens weer. Hey, ik ben lekker thuis, jongens. Nou, al best wel een tijdje hoor. De zon gaat er al een beetje onder. Ik heb lekker in bed gelegen. Vanavond heb je natuurlijk het Songfestival. Maar ik moet je heel eerlijk zeggen, dit jaar zit ik er niet in. En dat komt toen ik al dat nummer hoorde van ons. Dacht ik van eigenlijk al, nou dit wordt natuurlijk één grote benda. En ze hebben de tweede versie heel mooi gezongen en zo, maar... Ik weet niet, het pakte me allemaal niet en het ging opeens zo snel. En vanavond is de finale al, dus ik hoor het wel. Nou, wat ik gewoon ga doen is... ik ga gewoon het Songfestival, kan het live opzetten of zo? Op mijn computer. En dan heb ik het gewoon als background, I don't know. Dan zit ik ook een beetje in die vibe. Nou, daar ben ik.
Daar ben ik op YouTube, jongens. Staat de livestream. Dus je kan het helemaal meevolgen. Leuk zeg. Lijkt wel een kip in dat geel. Oh, wel gezellig, hè, zo'n zaal. Hè? Hey, zij is van BGT, Britain's Got Talent. Leuk, Alicia Dixon heet zij. Haar vind ik enig. Ja, sommige dingen zijn ook echt super vals. Dit is ook niet mooi. Oeh, het is echt zo vals. Hallo, hallo. Oh, wat eng. Sommige dingen zijn echt vals hoor. Dan hoor ik het en denk ik, oh wat erg, wat erg. Sommige dingen zijn ook echt super gaaf en vet. Echt hoor, die maken er echt een show van. Wat is dit? Nou, sorry. Nu Nederland was beter dan dit hoor. Dit is echt verschrikkelijk. Duncan, leuk. Oh, kijk, iedereen daarachter ook. Wauw. Leuk dit. Nou jongens, laat ze nu even alle nummers weer horen. En ja, van welk land ben ik nou fan? Ik vind Zweden super goed. Zweden vond ik echt wel heel goed. Ik heb niet alles geluisterd hoor, want ik ben ondertussen allemaal dingen gaan doen. Ik heb ook even gedoucht. Zweden vond ik echt wel heel goed. En welke vond ik nog meer goed? Oeh, ik had er nog wel één hoor. Ik weet het niet meer. Ah. Sommige zijn ook echt wel goed hoor, maar er zijn ook heel veel echt vals. Dus het is erop of eronder. Ja, weet je, nou ja, er kan nu gestemd worden. Nou ja, ik doe dat nooit. Ik weet niet eens hoe dat moet. Ja, dan moet je helemaal naar zo'n site of zo'n app downloaden. Zo'n gedoe. Prima zo. Er wordt vast genoeg gestemd. Ah. Ik ga straks even met Wouter even lekker gamen. Ik moet eigenlijk nog even iets editen. Morgen, moederdag, ik ga gewoon morgenochtend lekker naar mijn moeder toe. Dan ga ik even ook met Nadine nog afspreken. Oh, dit is zo spannend, jongens. De votes gaan closen. Lijkt me oud en nieuw. Oh. 5, 4, 3, 2, 1. Oké, jongens, ik ben even met Wouter aan het grannyen. Een soort spel, horrorspel. Ja, Wouter, ja, je hoort niks. Want ik zit natuurlijk... Nee, ik zit in mijn oren. En ondertussen kijk ik nog even de puntentelling. Nou ja, dat is bijna voorbij, jongens, van het Songfestival. Nou, ik denk dat Zweden gaat winnen. Als ik het zo zie. Er hoeven nog maar een paar landen bekend te maken. We gaan het gewoon samen meemaken, Wouter. Wie gaat er winnen? Denk jij Zweden, Wouter? Oké, ik denk ook Zweden. Oh, ze hebben gewonnen! Zweden heeft gewonnen! Zweden! Nog één! Nou, wat een feest, jongens. Wat een feest. Nou, dat weten we dan ook wel gelijk weer. Volgend jaar Zweden dus. Nou. Lieve allemaal, ik dank jullie allemaal hartelijk voor het kijken naar vandaag. Morgen weer een nieuwe dag. Ik ga lekker slapen. Welterusten, bedankt voor het kijken. En heel graag tot morgen. Dag.